In deze aflevering van Limburg van Boven vliegen we stroomafwaarts boven Moder-Maas. Bij IJzen komt de Maas Limburg binnen. Eigenlijk maar voor de helft, want de grens met België loopt in het midden van de rivier. Pas na de sluis van Ternaaien is de Maas helemaal van ons. De eerste grote stad aan de Maas in Nederland is Maastricht. We zien van boven naar beneden de Kennedybrug, de Hogebrug, de Servaasbrug en de Wilhelminabrug. Bij Borgharen begint de Grensmaas. Het scheepvaartverkeer gaat daar het Julianenkanaal op. Rechts zien we het strakke kanaal en links de bochtige Grensmaas. Op sommige plekken komen kanaal en rivier heel dicht bij elkaar, zoals hier bij Urmond. En iets verderop zien we Berg aan de Maas. Bij Berg aan de Maas is het veren naar Meeswijk in Belgisch Limburg. We komen bij Obbicht. Na Obbicht komt Grevenwicht. Het Julianenkanaal ligt hier een stuk verder van de Maas. We zien de haven van Stein. Bij de sluizen van Maasbracht eindigt het Julianenkanaal. Maasbracht is nog steeds een belangrijke binnenhaven. We vliegen boven het Maasplassengebied. Aan de overkant van Maasbracht ligt Wessem. Vanuit het zuiden vliegen we aan op Roermond. De Roer mondt hier uit op de Maas. Voorbij Roermond komen de binnenvaartschepen weer de Maas op via het lateraalkanaal Linne-Buggenum. Hier op dit punt stond ooit de grote kolengestookte Maascentrale. Het veert tussen Baarlo en Stijl met zijn kloosters. Tegelen en Venlo zijn in de afgelopen decennia aan elkaar gegroeid. De A73 loopt precies tussen de twee door. En
daar ligt ook het Vicurie Medisch Centrum. En dan Venlo. Een schip vaart stroomopwaarts. Het water links is de hoogwatergeul bij Lom. In de verte liggen rechts Grubbevorst en links Velden. En dit is de hoogwatergeul tussen Wel en Aaien. We passeren Aaien op de Limburgse oever. De Maas vormt hier de grens tussen de provincies Brabant en Limburg. De stuw en sluizen bij Sambeek. Op de voorgrond passeert de A77 de Maas en zien we de haven van Heien. De Niers stroomt in de Maas tussen Milsbeek en Gennep, dat voor ons ligt. Links van de Niers, Ottersum. Weer naar het noorden en draait de camera naar de Mokerplas bij Middelaar. Mook op de rechtermaasoever en daarachter Molenhoek liggen nog net in Limburg. Hier draait de Maas naar links en rechtdoor loopt het Maas-Waalkanaal. Modermaas verlaat hier onze provincie op weg naar de Noordzee.